Ja, waarom zou je sparen als je de handel ook na sluitingstijd gratis kunt ophalen? Moeten deze maloten gedacht hebben in Udenhout? Terwijl het alarm gaat, weten ze binnen een paar minuten voor ruim een ton aan dure fietsen mee te nemen. Dat is natuurlijk een flinke schade voor de betrokken ondernemer, die niet alleen te duchten heeft van dit soort fysieke diefstal, maar ook cybercrime berokkent veel schade. Althans, vorig jaar ging het wereldwijd om een bedrag van ruim 130 miljard pond, oftewel een kleine 150 miljard euro, wat gestolen werd van consumenten. Nou, dan kun je aardig wat politici van thuis laten zitten als daar draagvlak voor zou zijn. Maar dat is er dus niet. Blijkt als één vandaag meldt dat er de afgelopen 5 jaar ruim 20 miljoen euro aan wachtgeld uitgekeerd is aan oud-politici onder vorstelijke voorwaarden dan die gelden voor de gewone Nederlander en zijn gemiddelde WW-regeling. Dus hashtag ophef, want waarom moeten velen flexwerk, nul zekerheid en de tucht van het UWV accepteren, terwijl politici frank en vrij riant thuis kunnen zitten? Goeie vraag, met volgens mij ook een prima antwoord, zoals deze anonieme twitteraar stelt: openbaarheid van je politieke opvattingen verkleint je kansen op werk. En dat is ook de reden waarom velen op social media natuurlijk anoniem reageren. En het lijkt mij wel wenselijk dat politici zich vrij voelen om zich uit te spreken zonder zich druk te hoeven maken om hun volgende baan. Vandaar wachtgeld. Daar heeft Donald Trump sowieso geen last van. En geld zat natuurlijk. En dus kan hij ook nog eens een keer iemand tegen de haren instrijken. Zo ook vandaag. Hij kondigt een stevige importbelasting te gaan heffen op onder andere zonnepanelen, waarmee hij met name Chinese fabrikanten een hak zet, die dus furieus en teleurgesteld reageren. Amerikaanse producenten zijn er natuurlijk wel blij mee. Goed voor hen en Amerikaanse banen. Mag je hopen, want de Amerikaanse zonne-energie sector schijnt voor een belangrijk deel te bestaan uit bedrijven die onderdelen maken en voor hun eindproduct gebruik maken van die Chinese panelen, die nu dus een stuk duurder worden. En dat zou dan weer Amerikanen hun banen kunnen kosten, zo wordt hier beweerd. Maar goed, ik mag hopen dat Trump zijn huiswerk heeft gemaakt en ook eventuele tegenmaatregelen van de Chinezen heeft ingecalculeerd. Want de vrees van velen is dat dit een handelsoorlog zou kunnen ontketenen, waar uiteindelijk helemaal niemand beter van wordt. Maar goed, we gaan het zien. Het is natuurlijk altijd afwachten hoe zaken daadwerkelijk uitpakken. Zo werd er eerder ook gevreesd dat Trumps belastingverlaging alleen grote bedrijven en hun aandeelhouders zou bevoordelen en niet de gewone man. Maar vandaag kondigt Morgan Stanley aan 20 miljard te gaan investeren, wat zeker ook banen gaat opleveren. En ook Disney maakt bekend elke werknemer onder andere $1000 bonus uit te keren om ze mee te laten delen in die belastingverlaging. Dan lijkt het in ieder geval voor een deel te werken. Moeten we natuurlijk niet te vroeg juichen, want commerciële bedrijven worden natuurlijk niet ineens caritatieve instellingen. Ja, en als je natuurlijk alles weggeeft, word je niet oud. Weet dus ook bij Nintendo, nu vooral bekend van zijn speelcomputers, maar ooit begonnen als fabrikant van speelkaarten. En dat ooit was al in 1889, waarvan akte? Want er is nu een foto opgedoken van het toenmalige hoofdkwartier. Juist, in de tussentijd is natuurlijk aardig wat veranderd. Des te bijzonderder dat ze zich al 130 jaar weten aan te passen en weten te overleven. Dat was Kijkshop bijvoorbeeld niet gegeven. De firma vroeg faillissement aan en sleept naast 400 vaste medewerkers ook stagiair Dustin van Gulik mee in zijn val. En dat is tragisch, niet omdat Dustin pas één dag begonnen was, maar ook omdat hij hiervoor al stage liep bij een Intertoys-filiaal wat moest sluiten en ook zijn baan bij Laplace kwijtraakte toen die V&D kopje onderging. Ja, er zijn wel eens carrières voorspoediger gestart. Nou, hopelijk kan Dustin snel ergens anders een doorstart maken. Want als je het maar vaak genoeg probeert, moet het met een beetje mazzel lukken. Zo dachten deze gasten ook, die afreisden naar Afrika, kosten nog moeite spaarden om naar de top van een waterval te klimmen en daar 5,5 dag... dit probeerde voor elkaar te krijgen. Een nieuw Guinness Book Record. Een basketbal vanaf 200 meter hoogte. Precies in de basket gooien. Ja, en dat laat maar weer zien dat de mens tot heel wat zinloze prestaties in staat is. Maar goed, grappig is het natuurlijk wel. Tot zover de opmerkelijkste RTL Z-topics op social media. Tot later.